Montage van de Lewis zwaarlustakplaten op een houten balklaag. Plaats randstroken om de Lewisvloer vrij te houden van de wanden en het opstaande werk. Gebruik het Lewis cannelure afdrichtprofiel om mortellekkage aan de kopzijde van de plaat bij de vloerranden te voorkomen. De platen worden haaks op de balklaag gelegd, ook als er op vloerhout wordt gewerkt. Lewis zwaarlustakplaten hebben een boven- en onderzijde. De bovenzijde van de plaat is voorzien van een opdruk- en Lewis-sticker. Leg de eerste plaat met de opdruk naar beneden en de volgende met de opdruk naar boven. Klik de platen vervolgens in elkaar. Door de pasvorm van de Lewis-platen maak je met een overlap een veilige verbinding en wordt mortellekkage bij het aanbrengen van de dekvloer voorkomen. De overlap moet altijd op een houten balk gemaakt worden en is minimaal 10 cm. De overlap van de langzijde ontstaat door de onder- en bovenzijflensen tot het eerste profiel over elkaar te schuiven. Gebruik zelftappende schroeven om de Lewis-platen op de langzijde onderling vast te zetten. Haal hiervoor een hard-op-hard afstand van ongeveer 60 cm aan. Ter plaatse van de overlappen kunnen de Lewis zwaarlustakplaten worden vastgezet aan de houten balken. De mortel kan nu op de platen worden aangebracht.